Jij hebt die zelf gezaagd, toch? Ja. Van waar ik thuis kwam. Ja. En we woonden al, maar toen was die veranda niet klaar natuurlijk. Dat weet ik niet. Ja. Maar toen ging ik toch een uurtje naar mijn set toe. Want de set stond eerst een uurtje op het land. Ja. En dan ging ik met de figuurzaag al die dingetjes uitzagen en later inzetten. Ja. Ook die andere ronde dingen natuurlijk. Alles wat En wat is leuk? Je hebt een Queenslander huis. Maar de Hollandse tulpen. Juist! Ja, dat is het. Ja. Precies. Ja. Dat gewoon naar binnen. Oh, beter ook in hier hebben. De blokken die moeten onderheen. Ja. Nou, kijk. Stralis, hè? Hij kende nog die zwarte rook, hè? Nou, Ja. was goed bekend. Nou, Ja. wat Als was je diesel. achter op het dek zat, kreeg je al die rook naar beneden. Ja. Ja. Misschien zien we nog bekenden. Ja, weet je, daar denk je gelijk aan. Oh, ik weet het nog, weet je? Ja, ik had, dat is ook zo leuk steeds. weet je, ik had moeilijkheden natuurlijk met het verhuizen, maar dit vergeet je nooit, weet je? Nee. I was 8 when I immigrated to Australia in 1976. Natalie, my sister, was 5. It was a real adventure. I remember going on this big passenger ship, the SS Australis, and travelling through Crete, through the Suez Canal, where we were the first ship after the war to travel through the Suez Canal, Djibouti, and then on to Australia. So for an 8-year-old, it was just an adventure roaming the ship for what was actually a month journey altogether. Ja, dat komt zo aan, ja. Hey, Sydney! Hier zijn we! We hebben die bocht om. Ja. Die bocht, ja. Het park. Ja, dat is de Sydney Park, ja. Dat is de HMS Sydney van de Eerste Wereldoorlog. Ja. Kijk ook anders achterop natuurlijk. Nou, dat is het einde. En ja, de brug was de laatste shot. See? The reason for moving to Australia was initially started with my opa and oma who had moved here in 1969. My opa had a cafe in Holland and saw a wonderful opportunity to do something similar in Australia. And so when we visited Australia in 1974, my mum and dad saw a great opportunity for us to live in Australia as well. So in 1976, we took the leap. Nou ja, ik was ook gelijk verliefd om naar Australië te gaan. En het dream came true. But Wil was een beetje
bang om zo'n grote stap te maken. Maar ik zei gelijk tegen haar, als het niet gaat wil, dan gaan we terug. En dan onze toekomst ligt dan in Holland. Nou, Henk was gelijk verliefd op Australië. Maar ik moest nog heel lang wennen. En het klimaat was anders, de cultuur. De kinderen moesten naar een andere school. En ze konden de taal niet. Paul miste zijn vriendinnetje heel erg uit Holland. Maar er waren betere mogelijkheden voor Henk zijn beroep. En dat was natuurlijk een groot pluspunt. Mijn vader had een café en restaurant in Teheide. En dat heette De Sport. En hij wilde graag een hotel bouwen met verdiepingen. Maar hij liep tegen allerlei problemen op van vergunningen. En dat frustreerde hem zo erg dat zijn oude droom van naar Australië te emigreren van de jaren 50 wilde hij alsnog verwezenlijken. En dat is ook gebeurd. Maar de ironie is dat enkele jaren nadat hij geëmigreerd was, is er een hotel gebouwd met verdiepingen. Mijn vader begon in Redcliffe in een restaurant en dat was genaamd Pierre's Mill, naar zijn eigen naam. En hij had ook een molen op het dak laten zetten. Het was erg populair, ook door de goede hamburgers. Iedereen vond de hamburgers heel lekker. Maar ook omdat er een drive-in theater gelijk daarnaast stond, wat een openluchtbioscoop is, waar heel veel jongelui naartoe trokken. En daarom hebben ook een heleboel mensen nog goede herinneringen aan die tijd en hebben elkaar zelfs daar ontmoet. Ik heb ook enkele jaren in Pierre's Mill gewerkt. Ik zie het terug als een hele goede tijd. Het was een familiebedrijf. Mijn zwager was de chef, die kookte. En ook mijn vader deed zelf de boekhouding. Mijn zus heeft erin gewerkt, later ook haar dochter. En ik werkte er als serveerster voor enkele jaren. Well, I grew up in a little village called Teheide aan Zee, and it's actually pretty much in the middle of the Westland on the coast. It stretches pretty much from The Hague right down towards parts of Rotterdam and Zeeland, actually beyond there. And if there's anything that really stands out is the greenhouses. I mean, if you had a satellite image over it, it's just glass everywhere. And that's because really it's the hub of growing fruits, vegetables, and now particularly in Westland, flowers. It's really the garden of Holland, so to speak. Nou, ik kom uit Monster en ik kwam uit een gezin van 7 kinderen. Mijn vader was een tuinarbeider, een hardwerkende man, 100% voor zijn gezin. En mijn moeder was daarentegen uit een gezin van 13 kinderen. En die wist ook niet anders dan de best doen voor het gezin en de kinderen. En ik denk alleen maar goed van mijn ouders. Ja, dat is voor mij een heel belangrijk punt geweest. En ik dank God dat ik zulke ouders gehad heb. Ja. Dit is nog een pompschroevendraaier. Dat was van mijn eerste baas in Naaldwijk. En voor platte ramen te maken. En dat was heel bijzonder. Dat ging heel goed natuurlijk. Nou, met die schroeven er heel snel indraaien. En dat heb ik nog altijd bewaard. Bij mijn eerste baas in Naaldwijk. En, als Westlander is het toch leuk nog te hebben. En dat niet alleen, maar toen ik dus later in de kassenbouw moest ik ook zelf beglazen. Ik was niet alleen de eerste jaren kassenbouwer, maar later ook beglazer en voetenlegger. Dus ik heb ook moeten spuiten met zwarte kit. Dat is geen leuke herinnering, de smerige handen die je hebt. En dat weten veel jongens dus wel. Maar het was een goede tijd. En daarom had ik hem toen ook meegenomen. In geval ik in Australië misschien nog een keer zou gebruiken. Maar dat is nooit van terecht gekomen. Maar ik heb hem toch bewaard. En die had ik gekocht bij de gebroeders Hartenvlei Monster Zeeman Kastkitbedrijf. Veel famous kastkitbedrijf. Ja, dus het zijn een paar dingen. Hetzelfde als hier nog iets Westlands.
Die heb ik moeten gebruiken. Dus bij de Cubo voor onderhoudwerk ging ik dus alle klusjes opknappen. Maar soms een poos op verzakt was, gebruikte je een kelder in om de juiste hoogte. En de kassenbouwers weten nog wel dat kassenbouwers hele kasten soms met tientallen van deze dingen, kasten omhoog brachten en een nieuw stukje post eronder lasten. Om de kast hoger te hebben. En nu zijn ze dus 6 meter hoog. Ja, maar ik heb hem ook meegenomen, ik heb hem veel mogen gebruiken met repairwork van soms met oude huizen op te liften een beetje. En ik wil blij te hebben. Maar het wordt nou wel een beetje te zwaar voor mijn leeftijd. Toen ik hier in Australië kwam, ging ik gelijk dus klusjes doen. Allerlei kleine klusjes. En na 2 jaar had ik wel een beetje experience. Maar ik had aangevraagd voor aannemer te worden, want iemand raadde dat mij aan. Maar ze miste 2 jaar. En toen heb de Cubo in Monster een brief geschreven. En die heb ik opgestuurd naar de Building Registration Board. En na 2 maanden kreeg ik een brief, je bent aangenomen als een aannemer. Nou, dat was voor mij een wonder, want ik heb nog steeds 2 linkse handen. Ja, hier heb ik dus die vergunning toen, dat ik dus huizen mocht gaan bouwen natuurlijk. Ik bedoel, dat was dus heel mooi, dat weet je nog wel natuurlijk. Jij was wel heel jong toen nog, maar ja, ik was 9. Ik bedoel, je was een kleine jongen. Maar het is voor ons een impact geweest, ook voor jou natuurlijk ook. Ja. En wat is dit? Nou, dat is het certificate dat we Australië zijn geworden. Ah, ja. Van 1997. Ja, 97. Maar ik eigenlijk heb dit niet. Ik ben nog steeds een Nederlander. Ja. Helemaal, ja. Ik ben eigenlijk nu de enigste in de familie die dat niet heeft. Dus ik ben nog steeds een Nederlander. Ja, maar dat geeft nu mijn kinderen de kans ook om Nederlands keus te maken. Ja, nou, ze hebben het wel al. Ja, ze hebben het Holland, de Europese paspoort nu. In my daily life, I'm actually a science teacher. My specialty is physics and biology. And on the side, I also make YouTube videos, and I also do photography as well. Just having a drink. You can see its details and the multiple lenses that it has for its eyes. I could get my other lens and get even closer if I wanted to. I'm married to Erica and I have 3 adult children. We met in 1996 at church, and the following year we got married. An interesting fact is she actually has Dutch connections. Her dad is not only Dutch, but is also a physics professor, so the links are strong. This was our school formal in year 11. Oh wow. Soft focus. How come they've spelled your name wrong on your report card? Yeah, so my name is Natalie with an H, which in Holland you would say Nathalie, and it's a little bit of a, but in Australia they would say Natalie, and that's the American spelling. But when they spelt it with the H, they would always call me Nathalie, and I would have to correct people and say I'm not Nathalie.
Yeah, so that was always a bit annoying. I think it still happens as well. Yeah. Was that your friend? No. Look. Maybe it's all tied back. That's how long she's been doing her hair like that. I had it the same. Where's Mum? Nat has a very strong work ethic and puts a lot of effort has put a lot of effort into her career, isn't afraid to step out of her comfort zone. I believe that's possibly came through from her father, who you know, it's a pretty big step to move to Australia and to start a business from scratch as a builder, and built quite a successful business at Morayfield. That's definitely an aspect that Nat followed through on. So I met Donald in 2000. Donald was originally from England, and we got married in 2002, and we have 2 beautiful daughters, Bonnie and Saskia. I work for the Australian Federal Police, which is the national police agency in Australia. We work close with other police agencies like the Netherlands Police, for example, as well, and I've worked there for 25 years. I've had the opportunity of working closely with a fairly senior Dutch policeman as well that was here on a secondment, and able to do a review with him. So I also had an opportunity to do a little bit of work when there was the investigation into the crash of the MH17, and again that I was able to do a little bit of Dutch translation. So I've always had this little bit of Dutch thread through my police career with the AFP. I've definitely inherited my height. I've always been a very tall person, and people will notice that about me, and I'll be like, oh, my mum, she's Dutch, and that's why I'm tall. And I think also I come from a very creative family. My parents are both creative people, and that has been passed down onto me, and I like to draw and sew and lots of things really. And I don't always feel connected to my Dutch heritage because I can't speak the language, and that's something I've always wished that I could, and I would ask Mum about it growing up. And Oma tried to teach me when I was a kid for a brief amount of time. I think it's something I might like to pursue again because I think it would make me feel more connected to my heritage. But in other ways I do feel connected to it and proud to be Dutch, just from the stories I hear from Mum and looking at Oma and Opa's life and all that. It's great, yeah. I'd say the most Dutch thing about me is probably my name. Growing up, it was always quite an uncommon name here, and I got a lot of questions about it. I know it's a very common name in the Netherlands, but people here don't seem to recognise it. But growing up, Mum used to sing us songs in Dutch, which is what I remember about growing up being Dutch, mostly. Since graduating, I'm hoping to move to the Netherlands at some point to explore my options, like career-wise, or just get like different jobs around there and just learn more about the culture and maybe explore like a career in the arts or something like that. When we first came to Australia, I was only 5. I went to kindergarten. I do remember that I found it very difficult the first few months because I didn't speak any English, and it got easier after a few months. And I didn't enjoy the first few years of primary school because I was always the tall girl. I felt a bit different in those years, but it got easier over time. Once I sort of settled in and became more comfortable in my skin. So in year 7, I moved to a different school, and I met Tanya, who became my best friend for many years to come. And she's, being German, had a similar story coming to Australia, so we definitely bonded very quickly over that. Hi.
How are you? Great to see you. So good. Yeah, and we could be looking at the photos and things. Oh, Uncle Case. Oh wow. And, Ah, Pierre. Look at him. It's incredible. and Kiss Sandy. You were Oh, always into absolutely. Kiss, and I was Yep. like, Oh. yeah. I've got a really clear recollection of meeting Natalie. She had beautiful long blonde hair. We looked very similar, and she brought me her postcards and showed me her beautiful scrapbook with her postcards of windmills and images from Holland. Well, 42 years of very close friendship. It was a bond that formed immediately. We had similar things in common. We were very tall. We loved the same food, traditions. We were both creative, and that bond was immediate. This is lovely because that's at your wedding. Yeah, that was out. Yeah, that was at Nat's wedding. Yeah, That was a crazy day, that one. and that takes us back to when we first met. It's amazing. Yeah, So young. How old were you there? So it was grade. so that was grade 7. I went from state school to private girls' school, so it was a bit of an adjustment. Yep. And Big change. but to sort of meet Tanya, and sort of didn't take us too long to No. become friends. It was And meant to be. yeah, Yeah. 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 It was amazing. Yeah. I was there every weekend just about, I think. You had speed skates. I did. Roller skated recently. It didn't go well. Didn't go as well as you thought. What's COVID? I remember a beautiful little Dutch girl when I first met her, and she was like a little sister to me. We met each other when my mother and father were working for Natalie's grandfather at their Dutch restaurant called Pierre's Mill, and that's when we first met. Pierre's Mill, I believe at the time, was the only Dutch restaurant in Queensland, and I'm pretty sure probably the only one in Australia. The food was exceptional, and the family, of course, that ran Pierre's Mill became my family. Ja, uitdagingen waren er altijd. En in het begin dan, vooral toen ik mijn aannemerspapieren kreeg, moest ik het nu waarmaken, want ik adverteerde als aannemer. Ik had wel natuurlijk mijn eerste huis gebouwd toen we er net aankwamen hier in Australië, maar nog nooit voor anderen. En daarna heb ik verschillende huizen mogen bouwen, in de aanbouwen. Het is verschillende dingen, maar ik zei nooit nee. Ze zagen waarschijnlijk altijd mijn truckrijden met mijn naam erop, Henk Looyen Bulder. En op een gegeven moment zeiden de mensen, oh vraag Henk de Bulder. 30 jaar later belde een vrouw mij op. We willen een huis bouwen. Kun je een huis voor ons bouwen? Ja, want toen ik als meisje was, toen heb je voor mijn moeder die veranda gebouwd. Ik bedoel, het kwam weer terug. Ik bedoel, en dat zijn van die mooie dingen die je dus dan meemaakt. Hè? Ja. Leaving Netherlands for Australia was actually quite difficult for me. Although I always had this air of being quite spontaneous. Deep down, I was actually quite troubled by actually leaving Holland. And that's partly due to the fact that I had a really close friend, and I was actually really part of the family. So this husband and wife had 3 daughters. I was the friend with Luciana, the youngest daughter. And we were really like brother and sister, not obviously technically my sister, but we were very close, and I was very close with the whole family. So leaving them was extremely difficult, and it had long-lasting consequences for me, and also with Luciana as well. So although I enjoyed Australia, I would say there's certainly been a less than welcome impact on immigrating to Australia. Okay. Ja? Goedemorgen. Ja, daar is ze. Zo. Die zijn natuurlijk naar Australië gegaan en ja, in het begin dan praat je nog elkaars taal. Maar al gauw ging jij natuurlijk over naar de Engelse taal. Ja. Dan raak je elkaar natuurlijk kwijt. Het is natuurlijk ook wel fijn dat onze moeders
elkaar hebben blijven schrijven. En dat wij daardoor ook nu ook weer zo contact hebben. En dat is natuurlijk alleen maar heel erg fijn. Ja, ja, heel fijn, ja. Ja. Ik liep met mijn moeder langs jullie huis. En jouw moeder deed open en die vroeg van, goh, mag Paaltje een keertje bij Lucienne komen spelen? Want we hebben hier niet zoveel kinderen in de buurt. Ja. Dat mijn opmerking was van, oh, mag ik hem houden? Ik weet dat ik zelf alleen naar Monster loopte, weet je. En ik was 6, 7, 8. Geen probleem. Ja. Ja? Maar ja, het was één lange stoep. Ja, natuurlijk. Het was niet moeilijk, nee. Mijn moeder die gaf aan jou een zaklamp. En Ja. toen zei ze ook van, dan kan je schijnen naar elkaar. En ja, weet je, als kind zijnde denk je dus echt dat je aan het strand kan zwaaien met je zaklamp. Dat je elkaar op de een of andere manier kan zien. Ja. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo. Nee. Dus ja, die afstand was, dan merk je in één keer als kind dat de afstand vreselijk ver is. Dat valt niet aan te lopen, dat valt niet aan te fietsen. Nee. Dat valt ook niet met de auto te rijden en dat is heel raar. Dat is echt wel een beetje te ver geweest. Jullie zijn gewoon een beetje te ver gegaan. Ja. Heimwee heeft zeker een grote rol gespeeld. De eerste jaren, vooral Kerstmis, vond ik verschrikkelijk. In de warmte, het mist het heel erg. Ik denk dat veel Nederlandse emigranten dat ook zo voelen. Ik zei altijd, ik sta met 2 benen in 2 verschillende landen. Ik ging op zoek, ik keerde me naar God en de Bijbel en ik ben tot geloof gekomen. En dat heeft me een ontzettend rustpunt in mijn leven gegeven. Maar ook heel veel meer waardering voor het land waar God mij naartoe geleid heeft. Maar wat ook wel helpt is contact maken met andere Hollanders. En 17 jaar geleden heeft een Hollandse vriendin een koffieclub opgezet. We komen 1 keer per maand bij elkaar voor koffie. Maar dat is al lang uitgegroeid naar lunch. Veel lachen, echt gezellig op z'n Hollands. Australië heeft mij de kans gegeven om te doen wat ik allemaal gedaan heb en mogen doen. En daar ben ik zo blij mee. Op mijn 83ste jaar dat ik nog snel hier zit. En ik wil niet opscheppen, maar ik ben zo tevreden dat mijn leven zo verlopen is en dat ik nog steeds gezond ben. En ik zeg het toch met Gods wil. En we maken allemaal in ons leven dingen mee die niet altijd goed zijn. Maar als ik terugkijk, dan is voor Australië emigratie is voor mij het punt geweest om wat te hebben wat ik nu heb. En dat is geen kwestie van geld, want ik ben geen miljonair, maar ik ben gelukkiger als menig miljonair. I think if I had stayed in Holland, I would have had different opportunities perhaps, but would have probably still been the same person, more Dutch I guess, but I think coming to Australia definitely gave a lot of opportunities for my family and for us as children to sort of try new things and be courageous and just give things a go, which is definitely a culture in Australia and Holland. I consider myself still Dutch, though partly Australian. I mean, I've been living here in Australia for what now, almost 49 years, and in many respects I'm Australianised, but I still have my Dutch passport. So obviously by nature I'm Dutch, I'm fully Dutch, and so I share lots of features of that Dutchness in terms of being quite frank and so forth. But I think the other aspect is the nurture part, and I think I see a lot of positive traits out of my parents. My dad working hard, I've got his sense of humour, and my mum, her sensitive side, I guess one could argue a strong emotional strength, and I have that as well. So yeah, I can see both parts, but it's a question of what proportion. Nou, daar gaan we weer. Ja, hè? dag. Ja, nou dag. Je komt alweer gauw een beetje keertje terug, hè? Ja, zeker. Oké, zoon. Ja. Goeie reis. Ja hoor. En, over een paar weken kom ik even langs. Ja, best. Maar niet om te werken hoor. Nee, dit keer niet. Nee. Je mag, ja. Want je betaalt me helemaal niet. Nee. Dus,
Moet je me over laten staan, dan zwaai je wel heel. Ja, Dat kan wel. Doei. Ja. En doei. Niet houden. Groetjes aan iedereen. Ja hoor. Ja.